je even kan rennen? Springt ze hier niet overheen dan? Nee. Hij heeft niet eens door dat hij er overheen kan. Waarom mag je niet komen zitten? Zo zitten? Kom! Ja, rol. Oh ja, het is zo zin om te rennen, hè. Kom! Schiet op! Ik kan beter dat touw eraf houden, want zo heeft hij... Zo kan hij niet bukken. Zo wordt hij alleen maar gek. Nou, dat mag allemaal. Ja, ik ga mooi staan eten. Publiek. Ja, het is goed. Wat koud kleuren.